0 Ruben Stam, 1 Brian Achtergebos, 2 Bragamoen Verhagen, 3 Christopher Thijs, 4 Loek Houter, 5 Alphen Müller, 6 Rick van Haven, 7 Alexander Tijn, 8 Roman Dimitriev, 9 Erik Stijnhagen. 5 medekeer met Lars van der Heijden als eerste, 25, 57. Er zijn personen voor 86 volgende. Maar wil die daar ook op zetten, lekker de Oostenrijkse zwemmer, die nu de voorsprong heeft op de andere zwemmers, maar is het hier de zwemmer in plaats 8. Lars van der Heijden toch weer terugkomen, de laatste 9 komt erop aan. Legt er eerst de 54-01, op de meiden 54-44-2. Voorlopig een uitslag van deze serie 5 op het scorebord. Dan verder met serie 6.